en we springen en we zijn zo blij, want we zijn twee stoute kinderen. En Debbie is er. Zullen we niet even zingen en springen? Juf Janneke, zullen we niet even zingen en springen? En we zingen en we springen en we zijn zo blij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij. Nou Sinterklaas, met jou nog een keer de hand. Want ze werkt hier dik op die nou binnen weer alleen maar de weg Sinterklaas. Welkom. Dankjewel mevrouw Adrie. Zeg, wat een grote vrede binnen hier. En wat vinden ze alle keren mooi. Ja. Nou, dan moet je immer nou al gaan. Ik ben Sinterklaas, ik ga het doen. Sinterklaas, ik heb wel bier van. Ik stel tot te rijden. 1. Maar dat hier te tellen op Sinterklaas. Dat is knap. Ik nog thuis probeerde ik was een 1, 2, 3 nou stil, maar dan ben ze nog niet stil. Sinterklaas het 1 en die Piet ben nog niet. Maar nog niet al. Is er 1? Ah, ja, sorry, nee, ik wil weg zien. Ja, straks er een jongens, de Piet zingen, dus laten we draaien. 3, 2, 1. Wat moest de ster? Wat moest de ster? Dat is maar even bij voetballen. Ja, dat zal de Piet niet worden. Voetballen. Ja, Cambuur-fan. Cambuur-fan. Gert-Jan. Nee. Gert-Jan. Gerrit-Jan? Cambuur-fan. Gerrit-Jan? Oh, je mag even zien naar die Piet die het poepenles gaat. Er is iets gebeurd. Schuiten de put is finito. Dus als ik zeg finito is dus, dan Sinterklaas het finito, maar Piet niet. Ja. Maar Pieter, je bent met z'n dronk, hè? Met z'n een speeltje gaan met Pieter. En vaak wil je even op Piet moet aan de arm erop, hè? Pieten, jij hebt wel wat je vader is, ooit? Je hebt zo'n even een spultje aan. Ja, even luisteren. Banaan meneer? Ja, je gaat daar die poeder bij je piepennutten zitten te snoepen. Tessa, wat zie ik daar? Een heel groot pak. Het zit in deze van voor, van links, van voor, van links, van voor. Maar wie doen het? Geweldig, hij bent goed geleerd. Hartstikke goed. Oh ja, applausje van jezelf. Natuurlijk. Natuurlijk. Nou. Ja, dat is een hele mooie piek. En ze gaan ook in het boekje waar er een prijs was, hè? Piet, dat is een krukke boek. Nee. Nee. Nee, die mooi nog. Zwarte Pieters. Ja. En je mag even een beetje hier komen, hè? Want wij zijn zwarte. Je mag even een beetje hier komen. Ja, tuurlijk. Zwarte Pieters. Zwarte Pieters. Zwarte Pieters. Hoe was het? Goed zo. Pieters. Wat zei ik? Zwarte Pieters. Oh, wat ken je doen? Pieters. En dan komt hij, hè? Heeft ze de maat, ja. Goed zo, ja. Nee. 8, 4,
Zwarte Piet. Ja, en die draait hem om. Ja. Let op jongens, dit goed. En dan was toch weer die Zwarte Piet. Kom maar. Ja. Ja. Mooi, volgende. En dansen. Ja. Even let op, Jens. Hier nog niks. En dan was de tang. En let op. Let op, zullen we tellen? Ja! Lukt het En nog je gewoon in de gaal, hè? Jongen, jongen. Je wordt echt aangesteld, hè? Piet! Piet! Hey, Piet! Kom hier eens heen, maar die 4 minuten. Help even. Oh, wat lekker. Zit ik dan al vestjes, jongen? Ja, zelf op, Piet. Vestjes, jongen? Uitdelen. Ja. Ah, dat is een kaaskapoentje. Ja. Nou, dat is wel een kaaskapoentje. Hallo. Ja, goed zo Piet. Goed zo Piet. Nou die Piet moet maar een applaus gaan, joh. Ja, vooruit. Dan krijgt hij een applaus. Zo. Want ik word naast ik nog even naar de doorsen. Ik heb Sinterklaas, zo'n mij deze week vandaag te kan je de spook opzetten. Tuurlijk, dat soort dingen. Dat moet je net vergeten, hè. En even een heel mooi zongen bij de spoor. En dan mag je alle weer opzetten hier. Zwarte Piet is... Zwarte Pieterster. Kom op, al again. Pieterster. Oh, goed. Goed zo. Zwarte Pieterster. Pieterster. En dan komt hij. Sinterklaas. Hé, Arjen, hè? Arjen, kom. Dag Sinterklaas, dat hoor hier. En dan hopelijk zonder brandweer. En zonder pieten in de been. Dag Sinterklaas. Dag Sinterklaas. Dag Arjen. Dag Sinterklaasje. Dag Zwarte Pieten. Maar je mag maar even wuiven, jongens. Met Sinterklaas.